Ja, aan tafel zit hier een man die een hit had op internet, maar zijn eigen versie van een bekend nummer uit de top 40. Jeroen voor het hek uit Frenser. Ja, daar wie stond fietsen en die band die gong vooruit en die neuriden dit. Ik ben een kind van de duivel, mama. Jij hoeft niet te huilen. Feesten alsof elke dag hier mijn laatste is. Hoop dat je deze draait op mijn begrafenis. Ik hoef geen speech. Ik hoef geen bloemen. Gooi drank en drugs over mijn kist. Alles wat ik wou in het leven was dit. Fuck it. Ja, dit nummer heet dus Kind van de Duivel van DJ Paul Elstak en rapper Je Broer. En het erop dus een heel soort top. Ik zeg, krijg ik al eventjes, je ziet Nick al net te scootje van wat is dit? Ja, toch even naar daar Jeroen, want ja, dit is net goed, dit voelt net goed. Nee, ja, kijk, wij zijn christenen en zo proberen we onze kinderen ook op te voeden. En zij hebben dit gehoord in het zwembad, tijdens het disco zwemmen, met een feestje. En ja, zij neurden dit inderdaad ook thuis. En dan hoor je dat en denk van ja, dit is toch niet helemaal waar ik voor sta. Wat je dat deuntje zit iedereen bij onze productie in de hollen. Maar ja, dat gaat heel snel. Ja, nee, ik denk dat ze thuis niet zingen, omdat ze weten dat dat niet mag. Maar ze neurden het melodietje mee. Dan het specifiek over de duivel. Dat zei je net. Ja. Ik ben al net christen, maar ik vind het net prettig als mijn band dat jongen. En wat heeft er vervolgens met die dan? Nou, we zaten thuis al een beetje voordat ze naar school gingen van... Hey, kunnen we daar wat mee? Kunnen we wat verzinnen wat toch op dat deuntje past? Kunnen we een alternatief verzinnen? Nou, daar kwam al wat. En ik bracht de jongste naar school op een fiets. En dacht ik, weet je wat, als ik daar met mijn kinderen wat mee kan... zou het toch leuk zijn als ik nog meer ouders en kinderen kan helpen aan een alternatief. Nou, zo is het idee ontstaan. Ik heb mijn werk afgemaakt. We maken elke donderdag video's. En toen de video voor die donderdag klaar had, dacht ik, ik heb tijd over. Zal ik het proberen? Dus ik heb snel de tekst ingezongen, gerapt voor zover ik dat kan. Laten we eerlijk wezen. En thuis in de keuken eigenlijk de video opgenomen, gemonteerd en de volgende dag online gezet. Ja, dat is verleden weekend. Dit is de video, want daarna gebeurt er dus een heel soort. Maar eerst even de video. Ik ben een volgeling van Jezus, mama. Je hoeft zeker niet te huilen. Leven zodat elke dag hier voor Jezus is. Mijn bestaan houdt niet op bij mijn begrafenis. Ja, daar gaat hij. Ja, wat vind je ervan? Ja, hartstikke Is dit een betere versie? Ja, ik denk het. Ik denk het. Ja? Stukken beter, toch? Ja. Vind ik. Maar... Ja, maar even wat er dan vervolgens gebeurt. Hè? Dit gaat dan op Dumpet en dat gaat dan eigenlijk social media gaat het helemaal rond. Wat is er die UK aan de Aroende dagen? Nou, kijk, normaal een video bij ons die krijgt, als ik heel eerlijk ben, 100, 200 weergaves in de eerste week. Nou, dit was al een paar duizend in de eerste avond. En dan denk ik van, nou, daar zou het wel ergens ophouden, maar dat was niet zo. Dat ging maar door, zeg maar. We zitten nu ongeveer rond de 24.000 keer bekeken binnen een week. En dat gaat heel hard, hè. Dumpet, waar die 130.000 keer is bekeken. En daar weet ik wel heel vaak wat hoe zijn, hè, mensen die daarop reageren, hè, want die vinden dat misschien wel heel stom als dat dorst. Ja, dat binnen reacties? Ja, op ons eigen kanaal overwegend lovend. En natuurlijk wordt er ook wel negatief gereageerd. Maar mensen die het origineel wel kunnen waarderen, ja, die hebben hier helemaal niks mee. Nee. En die reageren minder positief. Ja, wat vind je band ervan? Nou, die zongen om zaterdag heel hard in het zwembad. En, welke versie? De goeie. De goeie. Tijdens een feestje. En op school zijn ze vol trots dat papa... een hitje heeft, zeg maar. Oké, maar dit verspreidt hem overal. Er komen nog meer van dit soort initiatieven. Kun je nog even initiëren van, ja, ik weet net waar het maken, JVZ volgens mij, of JVJ. Ik op YouTube, dan, nou, dit is informatie. Ik ben een kind van de Vader, hij helpt als ik tot hem nader. Hij redt mij elke dag van het kwade. Jezus zijn zoon, hij stierf uit genade. Ja, dit ken ik. Dit is een tekst die ze krijgen even wat hoor, zoals die vandaag stelde. Ja. Wat is dat toch, dat je dat omdraaien willen? Nou, weet je, ik vind het gewoon voor mijn kinderen niet een positief geluid als ze zingen dat ze een kind van de duivel zijn. Omdat wij het tegenovergestelde geloven, dat wij kinderen van God zijn. Volgelingen van Jezus, zoals we dat dan zo noemen, in de clip, in de video. En ik wil mijn kinderen dat niet meegeven dat ze constant daarmee bezig zijn. De duivel staat voor het duisteren, terwijl Jezus staat voor het goede, voor het licht. En dat heb ik toch liever dat ze dat zingen. Ja, maar het is een popfestje. Dan kun je de radio uitzetten. Dan kun je het net jaren, toch? Ja, ik kan de radio uitzetten. Alleen het
punt is dat bij zoiets dat de radio in winkels wordt gedraaid. Dat, zoals ik al zei, bij discozwemmen op zaterdag bij een kinderfeestje het voorbij komt. Ik hoor dat het in winkels wordt gedraaid. Ja, het is overal. Dus ja, ik kan zelf niet beslissen op dit moment wat ik mijn kinderen wel of niet laat horen. Dus... Koos, wat vind je ervan? Zou dit nog een stukje wezen als laatste commentaar voor morgen in de kranten? Nou, dat zou ik kennen. Of wie die als ik vind spittig dat mensen zo'n teksten maken. Wat bedoelen ze daarmee? Waar was ze het zien afzetten? Wat was ze oproepen? Ja, want er is nog een reactie van hem kregen zelf, hè? Van je broer. Ja, in eerste instantie had het label het vrij snel gedeeld. Ja, dat gaat eigenlijk heel leuk, het contact. En hij reageerde, ik denk met een knipoog met de tekst van het zou verboden moeten zijn. Dat is toch reageerd, zo? Dat was zijn reactie op de clip. Ja, het zou verboden moeten zijn of het zou verboden moeten worden. Dat zei hij. Nou ja, de heeft in ieder geval net, maar de heeft dat dienen. Je wist net op de hand zitten gong en de heeft wat oppakt. Nou ja, welke kant natuurlijk, dat weet je net. We zullen het zien. Kijk, en dat vind ik ook mooi en dat hoop ik ook dat jongeren dat eruit halen. Ik hoop dat het andere jongeren, voor welk doel dan ook, motiveert om gewoon op te staan en uit te dragen waarvoor ze staan. Als dat een beetje bijdraagt, plus dat ze een alternatief in hun hoofd hebben, dan is mijn doel. Oké, nou, kun je altijd nog rapper worden? Hè? Ja, zijn de mening over. Even oefenen.